Welkom in Hurpes, een gehuchtje tussen Mechelen en Epe in Zuid-Limburg. We zijn hier vandaag te gast bij Bart en Cecile van Hoeve Hurpes, een 26 persoons vakantiewoning. Er zijn wat nieuwe ontwikkelingen, dus ga je even mee een kijkje nemen. Hallo! Hey, we zijn er al. Ja, net op haar nog hartstikke. Ja, gezelligheid. Ja, super. Hey Bart! Hey, Hallo. welkom. Hallo. Je moet de afstand houden, hè? Ja, zeker. Welkom. Hoi. Waar zijn we hier, Bart? Nou, welkom in het bakhuisje van vrouw Holle. Ja, midden in het Limburgse Heuvelland. Prachtig plekje. Helemaal gerestaureerd en we zijn bijna klaar. Dus ook, ja, er hangen nog wat draadjes uit de muur. En dat hopen we eigenlijk begin volgende week op te lossen. Dus Super. dan kunnen we open. Dit is een van de 2 slaapkamers. Vroeger werden hier op deze plek letterlijk de vlaaien en de broden gebakken. Die kwamen hier naar binnen. Dus eigenlijk slaap je in een overtje. Dit is slaapkamer nummer 2. Zoals je ziet hier achter je, we hebben die spand eigenlijk opnieuw gevuld. Want dat was allemaal open na het sloop- en stripwerkzaamheden. We hebben het hele huisje eigenlijk op moeten tillen vanwege hoogwater van de Geul. En we hebben het helemaal opnieuw, als je van dichtbij kijkt, gevuld met leem en stro en vlechtwerk van takken. Dus zo hebben we een mooie ecologische leefklimaat gemaakt hier in het huisje. De eerste gast waar jullie toe komen? Ja, ik denk half mei. Dan hebben we dus nog een paar weekjes om de rommel in de tuin een klein beetje op te ruimen. Te beginnen met gras in te zaaien om er echt voor te zorgen dat je een prachtig plekje midden in de natuur hebt. En, ik ben zelf echt heel blij dat we gebruik hebben gemaakt van de warmtepomp. Dus dat is een duurzaam huisje, ook toekomstbestendig. Nou, lekker voor een prachtige plek. Bijvoorbeeld een top vakantiehuis lijkt me. Ja, ik hoop het. Ja. Nu de gasten nog. Ja. Tot ziens. Tot ziens. Hoi.